Ik vond het fenomenaal, geweldig en lachwekkend. Ik vind dit echt de allerbeste. Ze zijn heel erg ingespeeld op elkaar. Het verhaal klopt. Er zit heel veel humor in. En in deze versie ook heel veel emotie. Juist wij mannen moeten naar dit soort voorstellingen kijken. Want dan begrijpen we onze eigen vrouwen, onze vriendinnen en het leven een beetje beter. Wat me vooral verbaast is dat het een lach en een traan is. Het heeft juist die kanteling van humor en dramatiek. En dat vond ik juist leuk. Wat ik mooi vind in deze, dat hier wel een mooie balans is tussen de comedy en ook een serieus kantje. Ik vond het heel goed gaan. Ja, het is de voorstelling. Mensen verwachten dat ze alleen maar moeten lachen, maar ik merkte om me heen dat ze ook heel ontroerd waren. En daar was ik heel blij om. En daarnaast werd er heel veel gelachen, dus fijn, ja. Doe maar, kom maar. Het is leuk. Het is een leuke avond. Aanrader. Doe maar. Ja.